De ambassadeur van de Verenigde Staten van Amerika in Suriname, Edwin Nolan, heeft een bezoek gebracht aan de president van de Republiek Suriname, Zijne Excellentie Desiree Bouterse. Het staatshoofd en de ambassadeur hebben onder andere de reeks van samenwerkingsgebieden tussen de VS en Suriname besproken, waaronder beveiligingsproblemen en terrorismebestrijding. De essentie van het bezoek van de ambassadeur ligt in het feit dat de ambassadeur bij zijn aanbieding van de geloofsbrieven aan de president een staande afspraak heeft gemaakt dat dus regulier met tijdsinvallen van 6-8 maanden er contact zou zijn en elk moment dat het nodig is met de president over zaken die op onze beide agenda staan. En in dit geval heeft de ambassadeur het bezoek gehad bij de president waarbij we met name hebben gekeken naar een aantal zaken die toch wel hoge prioriteit genieten voor Suriname, maar ook voor Amerika. In deze denken we aan veiligheidsvraagstukken en de aspecten van het bevechten van drugs en drugsgerelateerde activiteiten en tegelijkertijd ook het bevechten van terrorisme en in die zin van het proactief werken om dat te voorkomen voor wat Suriname betreft en tegelijkertijd ook over economische mogelijkheden in general die deze relatie bevat. We weten dat de Amerikaanse regering hier een paar jaar geleden een hele grote ambassade plek heeft gebouwd. Het geeft ons een indicatie dat deze relatie één is die van blijvende aard is en dus ook zo behandeld moet worden. Today we discussed a range of cooperative areas between the United States and Suriname, security issues, counterterrorism, counter-narcotics activity. In particular, I thank the President for Suriname's assistance in the counterterrorism area in recent months, which we greatly appreciate. We also discussed the upcoming Summit of the Americas at the end of this week and our goals for the summit. Had just a pleasant and fruitful conversation. Again, want to thank the president and the minister of foreign affairs for greeting me. Wij kunnen niet in een hoekje blijven zitten en kijken en denken dat we geen samenwerking hebben. We reiken onze handen en onze netwerken uit naar buiten om, als het zijn, Nederland, Canada, Amerika, wie dan ook, om met ons samen te werken op veiligheidsgebied. Omdat we zien dat veiligheid zo'n grote multidimensionaal karakter heeft gekregen. Dat we vaak genoeg zien dat onschuldige mensen getroffen worden. En wij als regering daar met de nodige omzichtigheid moeten omgaan. Maar ook proactiviteit en met name buitenlandse partners identificeren die ons kunnen helpen om deze agenda met een prioriteit te handhaven. En dat is wat we vandaag hier hebben zien gebeuren. Dat de ambassadeur op het hoogste niveau met de leiding van dit land en deze de president heeft kunnen wisselen van gedachten over hoe zijn regering dit aspect ziet.